Ekjran! Ekjranen geef niet op, als wanneer waar. Ekjran! En ik lood die aan met ons taubteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom te Ekjran. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier met mij Gladys Rempel. Dit is vandaag het derde programma wat we al merken. So, wenn du de Fee nog niet gehoord hast, mag ik zeggen dat u die ook hier is. En vandaag hebben we wat zeer wichtige vragen. En dat is, met het eerste wat ik aanvangen wil, als die man die verloten had. Wou weer de nieuwe weg waar u God kennen leren, dat Lothar? Dat weer een nieuwe weg en dag zijn een ding wat ik wist, plus dat ding dieper valt ik zo. Okay. Ik val dan van aanvang val ik zo naar God, wo wirst du? Besonders manchmal dacht ik zo, okay, in de sloepstoel. Du wist dat God, du wist dat al, dat hij 6 bewoord had en dag. Leidst du dat alle. Du wirst dat bezien niet. Op eenmaal leer ik, en ik had groots verder had ik met een vriend verteld, wat mij zei, dat zij had op eenmaal kunt aanzien, dat er weer wat slechter passiert als zij klein werden. Zij had op eenmaal kunt aanzien en er steht God blamen, waarom hältst du dat niet op? Aber kan zij dat op eenmaal zijn, God weer doorkraakt met haar top geweest. En dat is wat ik op eenmaal aanzag, dat God hield mij als een klein meeltje op een schoot. Okay. En hij leeft mij zo zeer en aan dat ook bij wat mij bijdeed. So God kan leren ons nog dieper als een leeftool voeren. En ook dat ik antwoord, ik kan aan Emma vertrouwen. Okay. En dingen wat mij bijdeed, of ook en dingen zoals ik feit moet zeggen, ben geld. Wanneer ik wist dat dit veelt en ik weet niet waar ik dat doen wil, en ik bid en dat bij God leidt, dan weer een weg. En dat schijnt een weg. So 2 dingen wat ik wil zeggen, wat er weer dieper gaan, weer de lui wat ik voel van hem, en waar ik aan vertrouwen kan. Okay. En wanneer we al denken aan God kennen leren, dan denk ik voets aan de nächste vrouw, dat is, en er staat waar we ook met God veel te doen hebben, dat is in de kerk. Wat wil we de kerk met het ganze, wat helpt de kerk die te huilen, wat voor een rol wil we op Engels zeggen, maar wat de kerk te omdat die leven kan beter worden? Voor ons weer het zo, de kerk waar we dan waren, die waren zeer behelpelijk en we waren dan nog een half maand nodig. Okay. En die waren zeer liefdollig en toedoenend en willen helpen, waar immer ze kunnen. En dan trokken we op naar Canada. Okay. So dan, en je was het rijdt dat door af, en dan in Canada voer ik ook naar de kerk, maar dat weer een vreemde grote kerk. Okay. En zo, dat is niet dat zij mij, dat ik dan zo veel dat de kerk mij unbedingt onder de arms vouwt. Nu hier weer het alle dat de Schwester deed. Okay. En ik kreeg een grote weer uit de kerk daarheen. Okay. Maar ik geloof dat als een kerk, dat is wichtig dat een kerk zijn vrouwen helpt. Oder alle wat immer mensen daar kunnen. Dat hij helpt, maar niet bloos hij helpt en gelooft hij worden daar blijven. Aber dat de kerk er opgave is, die op te heffen en op een feit te brengen, dat hij waar zelfs aan het jaren. Die naams al de Schwester, de familie, wat weer de familie, de vriend in dit ganze proces? Dat wird zeer nu. Wens we hadden goede vriend gehad, we hadden some vriend wat onze vriend hoop weer, Pauline. En die hadden nog eenmaal een grote lief voor hem, maar een grote medelijden met ons. En zo, dat moet zeggen met de dingen en mij. En zo, die waren zeer behelpelijk. Ik weet, er weer een vriend, die is snurkelwaag, maar hij zei, wanneer Emma die wat veelt, wen voortig, dan loopt me weiter, ik wil mee timmer. En de andere vriend, op eenmaal kwam mijn vriend bleef aan en had koffie met mij. En aan de Schwester, ik had besonders een paar Schwester, wat mij zeer helpte met wen geld, dat ik dat wil graag georganiseerd had. Dan had ik een andere paar Schwester, wat ik zo veel, mijn zuster ook man, wat zeer, dat ik de diepe care en life kon veilen. En zo, de alle hadden een weg van helpen. Maar de eerste tijd weer ik plus zo dat mij veel naar te brengen. En dan ga ik behouden, als mijn charpa dan zo rauf kwam, nu 1,5 maand, dan op eenmaal bloß nicht mehr eten können
dat falls ik zo de sharpe woord uitgaan. Dan weer mijn dad stopt hij na en zegt dat wel moet voor wat vitamines holen, er veelt moet goud. Up to be. Ja, up to be. En so wanneer ik dat ik would zelfs gewist ha, aber ik would het probably niet zelfs gedaan ha, wens ik weer zwak. En so mij veelt. Hast du dabei Sachen, Werte vom Leben geleerd von dit Ganze, von dit ganze Video, was du durchgemerkt hast? Twee dingen wat mij voorts bijvallen, want die dort vraag zijn, krijg en een andere persoon helpen, want die helpt en niet ledig zijn. Of dat je een grote fehler gemaakt hebt, of zelfs weer dat onder je doen hebt, aber niet voet zijn mensenrechten door van wat je zit, aber probeer hem te verstaan. Dat andere, dat weer eenmaal fashion wat mijn man wil terugkomen, en dan spaziert wie een steltje, dat weer een paar werk wat dat verhält. En dan zegt hij eenmaal te mij, een ding wat hij geleerd had, en dat helpt mij zeggen dat hij van hem geleerd. Hij zegt, wanneer een mens in zinde leeft, die doorst om dat goch ama ware en ware zijbe aardig hij is. Hij zegt, dat bijt een mens zeer goed. Dat brukt hij niet ama ware je zegt. En hij zegt ook, hij kan feilen. Bloos van met mensen te zijn, kan hij feilen wanneer mensen niet uit beleid houden van hem am aannemen en wonen am rechte duid. En zo, dat zijn een paar dingen. I'm sure er zijn nog een deel meer, maar... Maar dat zijn twee zegere dingen, wat du geleerd hast. Wanneer du noch einmal, ich meine nicht, dass ich jemals irgendwem das Mensch, aber wanneer du musst es noch einmal durchgehen. Mit diesen Erfahrungen, die du von dir auch schon da hast, würde Sachen sein, die du unterstehst? Er zijn een paar zaken wat ik wil ondersteunen. Wat ik gleich mal voet zeg, dat ik wil ondersteunen. Eén ding is, ik wil niet zeggen te alle mensen alles vertalen. Okay. Er waren veel vrienden wat dan vroeger en ik vertelde ganz, je zegt immer waar even. En dat is een wat ik wil willen ondersteunen. Dat veelt zo'n persoon, want we zijn stip daar hier, dat veelt dat je wem hast wat je kost met vertalen. Maar du met wem vertalen wat die wat naar hebben. En du met wem vertalen wat je vertrouwt, wat er niet wat ramgaan en alles vertalen. En zo dat val ik zo, want vriend vroeger, ik vertelde ganz, je zegt even. En dat ik hier ik eerst van die wat je zegt, dat je had die geweld, die wil stel zijn. En ook de dingen val ik later zo ga ik bij je doen daarmee. Ik word manchmal aan, wanneer er een vriend weer en wie vertelde, wanneer het eerst aan de zee zich nadingen, dan worden de dingen bald stel zijn, opstaan en in de stoel komen. En ik val zo, ik ga eerst bij je doen daarmee. Dat mij dat zo slag en wanneer vroeg en dan vertelde ik dat waar. So dat is een ding wat ik wil ondersteunen. En ja, ook dat andere. En ik weet niet als ik zei, kon dat ik dat verstaan wil ondersteunen. Maar ik ga de dingen ook bij je doen. En dat nu weer ik aangeworden, mijn man weer niet te vertrouwen. En nu vertrouw ik echt niet. En zo dat wordt fashion aanspecierd wie jink en je weet het even naar de dingen. En dat ga je leren door dingen. Zo'n dingen als wanneer ze op eenmaal loten huisschijmen zo is. En ze weer fijne dingen. Ze willen reis, ze beden en ze houden gemeenschap met God. En ik deed over veel meer meesters op eerd denken. En ik geloof dat we het ben wat ik beleefd had. Hoe komt dat du zoveel met Frühes te doen hast? Dus du bent hier in Bolivie van Frühes kampementen gekomen. En ik weet, du bent in Canada en Mexico ook zo'n zaken. Hoe komt het Ganze? Ik deed aanvangen met een Frühes ministry in Kleinpastje ver wie naar Mexico tragen. Kleinpastje, dan trok we naar Mexico en daar werd mij wel gevraagd naar de leiderschap nemen en de Frühes ministry en levenswasser bij de twee. Zo daar deed ik dat aanleiden. En zo dan ga ik weer en dan even deed ik ook nog een stukje in centro door in Mexico Frühes leren. En dan overging dat uit als krijg als mijn man dan verluid. En dan trok we hier naar Canada. En dan hoorde ik aan mij en zijn dat ik wanneer niet was. Ik wanneer niet was. Mensen worden mij allemaal schijnbaar waren vertrouwen. En zo, en dan en ik hoorde over een klare roep geveld van God. Ver ik jemals plots onze oudste bedingen nog ganz klein waren. En zo dan werd we naar Canada getrokken en weer hier nog maar 3 maanden. En dan vangt dat ik had gemeenschap met God en dan vangt dat geval aan mij aan te komen
dit würde ich gleich früher zu sagen. Dat sie würde das auch machen können. Oder, dat sie Hoffnung kriegen, wenn sie durch schwere Zeiten gehen, dat das so wird. So, von Anfang an bloß in der Fall, ich würde das gleich zu sagen. Und dann über dem kommt wieder, und dort geht aber nach 2,5 Jahre nur dem, dort mein Mann verloren hat, was ich noch nicht stehe damit. Und dann auf einmal, ich wusste bei einmal über dem, dass ich würde sagen, meine Schwester da mit mir Mutter sprechen, und auf einmal kam meine Schwester an, und sie mir schwer zu mir, dass ich so bloß mal war, was tun. Er sagt, warum setzt du da bloß? Und das nicht, das zieht, dass du was das. Na, was soll ich tun? Keine, ich würde mich anladen zum kommen reden. Aber, er sagt, na, du bloß mal ein Video recorden. Und dann doet hij op YouTube nach. Und dann sagt er zu mir, gaf er mir ein Dutem und sagt, wenn du danach nicht was hast, dann bist nicht mehr meine Schwäche. und so dann deut ich dort. Stellte ich ein Video taub und das geht lang. Das erste Mal, was ich deut, da hatte ich mal probiert. Ich hatte vielleicht noch mal einmal, aber mir wird das alle nicht gut. Und so, aber ich fange an, einmal den Weg, ein Video auf YouTube zu stellen und dann fangen die Menschen an, WhatsApp zu fragen. Und so, dann kommt das dort wieder. Aber von Anfang an, ich fange eine Gruppe von 3 Frühs an, auf WhatsApp. Und nun sind da über 2000. Wow. So, das ist von der 2017 Seite? Ja, 2017 im Oktober fange ich an. Ich habe eine Frau noch, ja. Fallen Sie die manchmal so, dass du nicht gut genug wirst, dass du das kannst dann wenn du nicht einen Mann hast? Ich fühle mich immer so, ich weiß nicht, ob ich, nicht, dass ich mich nicht gut genug fühle, wenn ich nicht einen Mann habe, aber ich habe so eine Zeit, dass warum würde ich mich verloren haben, wenn ich gut genug wird, warum würde ich mich verloren haben. Aber zum diese Arbeit tun, fühle ich mich vielmal so, na wer sie ich. Ja, das ist was ich dachte, ein bisschen. Ja. Wer sie ich dort, wenn ich habe immer früher gelehrt, wo sie sollen ferne früher sein zu ihren Männern, und wo sie können eine gute Ehe haben, und sie mal würde Airport tun und so was. Und nu wird mir dann eingefallen, wo würde sie mich vertrauen, dass ich nicht noch wieder lehren kann, wenn dort hat wahrscheinlich nicht geschafft, was ich erst gelehrt habe. Okay. Und so, ja, ich habe manchmal so eine Fälle dort. Sehr schön, aber ich freue mich, dass du die Fälle tatsächlich geschmiert hast und dass du bloß fair geworden bist. Ich glaube, du bist ein großer Unterschied in der ganzen Welt. Wenn du dir vorstellst, du bist frühes, Mädels, Männer, irgendwie hast du die harte Programme, die haben sehr schwere Tage gemacht. Was für ein Wirt musst du an zu Geralaats geben? Ich würde gleich sagen, du hast Hoffnung. Das ist, wenn du von da was tun, was du weißt, was das Rechte ist zu tun, dann du das. Wenn ich weiß, gleich, 4 Jahre, 3 bis ich nicht, ich würde mir nicht vorstellen, dass ich von der ersten Tag nach Bolivien reisen und alle Wege reisen, Mexiko und reden. Und nu da ich aber. Und ich kann das nicht sagen, dass ich mich dort verdient habe, aber was ich bloß dort wird, alle Tage, dort tun, was ich weiß zu tun. Zeit mit Gott, horchen, was das hier von Berne sagt, und dann dort tun. Und du hast Hoffnung. Wenn du nicht weißt, wo du wieder sollst, dann du bloß von da, kriegst dort, was du von da weißt, was das Rechte ist. Und dann wirst du wundern, ja wieder, wo du wirst sein. Du hast Hoffnung, sogar an schwere Zeiten. Amen. Mag Gott die wieder sehen und dass er die mag vieren mit die Kinder taub, dass je kunnen veel Gutes erleben als Familie. Und besonders die Ministry, oder die YouTube-Videos und so eine Sachen, oder diese WhatsApp-Videos, was die checken, das. Ich sage das so gut, dass die das ist, und dass ich freue mich für die Frühes, was du angeredet worden, und dass sie kann helfen worden. Mir mutig verweg, und Dankeschön für hier mit mir ekjran. Dankeschön. Gott is één, ik verdien wat ook hier. We freuen uns für das nächste Mal. Mag Gott die sehen. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.